Op een peer plakken op de centrale as is keer. Het fundament van het dik daar besteedt uit onder stielslakken. Die binnenkort keer per zon en worden vaak gebruikt voor het verstevigen van dieken. Die stielslakken, dat is eigenlijk afval uit de hoogovens. Hokker metaal erin zitten, dat kan dan per stielslak weer verschillen. Dat rijnwetter dat streamt dan via die fundering naar de zijkant, naar de sletten. En je weet dat het mis is als het sletswetter roestbruin kleurt. De provincie die mat op zoek naar een oplossing. Als het inderdaad zo is dat het water in aanraking komt met de bodem, dan raakt die bodem vervuild. Hè. En dus dat is tot nu toe voorkomen omdat er drainages zijn toegepast, waardoor het water is afgevoerd. Maar de vraag is wel, en dat moet ook een onderzoek uitwijzen, moet er eventueel gesaneerd worden, ja of nee? Dat is op dit moment echt nog onduidelijk. Op hoe volle plakken is het probleem spelen is nevens de provincie nog net bekend. Ik waard opdraaien, maar voor de kosten is een discussiepunt. Nou, wat ik nu gevraagd heb aan de dienst, van maak nou even inzichtelijk welke plekken in Friesland het nog meer toegepast is. Dus op dit moment kan ik daar nog niks zinnigs over zeggen. Ik wil dat eerst gewoon inzichtelijk hebben, voor ze daar een uitspraak over kan en wil doen. Dus dat wacht ik eerst af. En dan wil ik uiteraard ook weten van die plekken waar het toegepast is, leidt het ook tot problemen. Al dan niet met water, al dan niet met schuurvorming. De provincie denkt dat hetzelfde probleem ervaart bij de Lauwerzeeweide en 361. De dik wordt door de eind van de mannen 3 dagen uitsletten om onderzoek te doen naar de fundering van het viaduct oer de Strobosse trekveert.